Er was nog geen brug over de Zijl. Een doodlopende Willem de Zwijgelaan. Een voetbalder bij Rookburg in Sportpark Noord. We zwommen in het oude zwembad de Zijl. Onverwarmd met een bodem van zand. Vervallen houten kleedhokjes, twee duikplanken. Een hoge en een lage op de scheiding tussen mannen en vrouwen. We leren er vriendjes kennen. Volkstuinen aan het einde van de stad. Nu, zoveel jaren later, een brug over de Zijl, de Willem de Zwijgelaan met overkluizingen en tunnels. Bij Rodenburg groeit het kunstgras alsof het hier nooit anders was. De volkstuintjes met hun bloemen en hun groenten. De zwembad de Zijl verwarmd en overdekt. Het kooipark ligt er prachtig bij. Gashouders en slachthuis zijn verdwenen. Nieuw Leiden is op deze plek verschenen. Ook de Groenendhal is als een dubbeltje zo plat. Voor woninguitbreiding van de stad. Van koeien tot wereldsterren stonden daar op de vloer. Basketballers, wielrenners, tennissers, iedereen zijn eigen tour. Leiden-Noord, alles is er volgebouwd en het wordt er mooi. In Groenoord, Nieuw Leiden, Noorderkwartier en de Kooi.